Dirk Vermelig van Schutterij Martinus, Houthem, Gerlach meldt ons klaroenkorps gereed voor Concertwerk, derde divisie. We spelen een stuk Harlekyn van Theo van Kampen. Dankjewel, welkom ook namens mijn collega. Heel veel succes en is er niets voor mogen beginnen. Dankjewel. Doe rustig aan. Ja, het zwaar nog. Ja. Succes. Succes. Geeft 8. Informatie voorwaarts.